Ein Odilio-Nacht und Regen. Ein Odilio-Nacht und Wind. We hebben het vandaag over het recht van minderheden, omdat we door de Shoah te herinneren, eraan worden herinnerd hoe diep de mensheid zinkt als ze haar medemensen niet meer als gelijke wezens van vlees en bloed, met geloof, kinderen, dromen, hoop en vooral een eindeloos groot verlangen naar liefde wenst te zien. Maar laten we het ook over moed hebben, het lef om tegen de stroming in te zwemmen. Laten we onze ogen sluiten en denken aan al diegenen die nu tegen de stroming inzwemmen, wereldwijd. De durf om te spreken. Antisemitische en racistische gewelddaden zijn maar zelden de uitdrukking van een spontane volkswoede. En als ze zo worden gepresenteerd of herinnerd, moet je enorm op je hoede zijn. De les van Kristallnacht is dan ook niet dat antisemitisme en rassenhaat de wortel van alle kwaad zijn. Mensen hoeven elkaar niet aardig te vinden om te kunnen samenleven. En ja, we kennen allemaal de voorbeelden van gescheld op Joden, op homo's, op Marokkanen, Turken en allerlei andere minderheden. Ze zijn zonder meer ergerlijk, veelal vernederend en soms ook ronduit bedreigend. Maar het is niet te vergelijken met het gevaar van een staat die de vijand wordt van delen van de eigen bevolking. We moeten in staat zijn, dat is ook mijn oproep naar alle moslims in Nederland, er moet een onderscheid gemaakt worden tussen het politieke en het jodendom in zijn algemeenheid, dames en heren. Dat vraagt een reflectie. Moslims, u moet reflecteren. Dat moet u durven. U moet ook in staat zijn om uzelf aan te spreken en zeggen, ik moet dat onderscheid kunnen maken. Mijn Joodse broeders, dat moet u ook kunnen doen. U moet ook kunnen reflecteren. U moet ook die verbinding aan kunnen gaan, dames en heren. En als dat onze vertrekpunt is, dan kan ik u verzekeren dat we een prachtige, mooie Nederland kunnen realiseren, waarin we naast elkaar kunnen staan, waarin we elkaar kunnen ondersteunen, waarin we een harmonieuze samenleving kunnen maken. Volgens mij denk ik dat dat het doel zou moeten zijn waarin iedereen zou moeten geloven. En als je erin gelooft, dan gaat het ook lukken. Dankjewel. Der Wegen soll es frei und nicht gehen gedeihen. Als alle Groß und Klein sollen kennen das Verstehen. Von Mäuel zu Mäuel, das Liederle so gehen. Spiel, Spiel, Klezmer, Spiel, weiß doch, was ich mein und was ich